Een van de kijkers stuurde met trots een foto van een deur die ze eigenhandig hadden geschilderd. Mijn nieuwsgierigheid werd gewekt en ik kreeg de vraag om mijn deskundige mening over het eindresultaat te delen. Nou, hier is wat ik ervan vind. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Wanneer je een blik werpt op het resultaat, kan ik niets anders zeggen dan dat het werkelijk prachtig is geworden. Het is overduidelijk dat de klusser veel moeite heeft gedaan om het geheel grondig op te knappen en de deur met vakmanschap te schilderen. Echter, er zijn een paar punten die mijn aandacht trekken en waar ik wat extra nadruk op zou leggen als ik zelf een deur of kozijn aan het schilderen ben. En deze punten zal ik nu met je delen, zodat je er wellicht ook je voordeel mee kunt doen als je zelf aan de slag gaat met het schilderen van een deur. Wanneer je naar de oude verflaag kijkt, vallen de zakkers meteen op. Deze onregelmatigheden zijn behoorlijk hardnekkig en je merkt dat ze niet zomaar verdwijnen door wat licht schuurwerk. Het is aan te raden om ze met een scherpe verfkrabber zo grondig mogelijk weg te halen en vervolgens met schuurpapier Corel P150 te bewerken. Als je deze oude zakkers niet goed behandelt, blijven ze onvermijdelijk zichtbaar in de nieuwe verflaag en dat is natuurlijk zonde. Vind je deze tips handig? Geef me dan zoveel mogelijk duimpjes en zorg dat je abonneert op mijn kanaal, zodat je nog veel meer handige tips kunt krijgen. Op de volgende foto is duidelijk te zien dat deze oneffenheden nog steeds aanwezig zijn in de verflaag. Nu technisch gezien is dit geen ramp. Zoals ik altijd zeg, waar verfzakkers te vinden zijn, is er voldoende verf aanwezig om houtrot te voorkomen. Maar met wat extra aandacht kun je het geheel toch nog net iets vrijer maken. Wat betreft het gedeelte rond de brievenbus, dat is echt heel goed aangepakt. Op basis van de foto's kan ik geen enkel vreemd detail ontdekken. Het is weliswaar niet helemaal duidelijk of er hout en epoxy is gebruikt of enkel epoxy, maar het resultaat oogt netjes en verzorgd. Ik wil echter graag een opmerking maken over het afplakken van het raampje. Er is gekozen voor een crepe schilderstape en hoewel dit een doordachte keuze is om af te plakken, zou ik aanraden om hiervoor de Kip Tape 3308 te gebruiken. Deze washi tape is veel dunner, wat resulteert in strakkere lijnen en bovendien bevat het een acrylaatlijm die geen lijmresten achterlaat. Als je goed kijkt, zie je namelijk dat na het verwijderen van de tape de randen rond het glas wat rafelig zijn geworden. Dit kun je makkelijk voorkomen door de Kip Tape 3308 te gebruiken. Over het geheel genomen kunnen we concluderen dat dit resultaat zeer geslaagd is. Als het geval zich voordoet dat de aanwezige zakkers nog te veel in het oog springen en jij toevallig een vergelijkbare kwestie hebt, kun je overwegen om deze onregelmatigheden te egaliseren met behulp van de Renovil van Renovate. De Renovil kun je namelijk op geschilderde ondergronden aanbrengen en is een epoxyplamuur. Hiermee kun je de oppervlakken net wat gladder maken. De Renovil die heb ik in een 2-in-1 duo koker, staat er dus ook op, A en B. De A en B zitten in 2 en deze kun je namelijk in een kitapparaat doen en dan kun je hem gewoon gebruiken. Maar dat is voor de kleine delen als kleine krasjes en kleine deukjes die er nog in zitten om die eruit te halen. Deze Renovil kan je heel mooi glad schuren en hoef je niet zoveel van de ondergrond weg te halen. Vervolgens kun je de bijgewerkte plekken lokaal voorbereiden met een grondverf en wellicht nog een laatste laklaag aanbrengen op de deur. Wist je dat ik veel van deze handige hersteltips en methoden om fouten te voorkomen uitgebreid beschrijf in mijn PDF e-book? Voor een bescheiden bedrag van slechts €6,05 kun je dit waardevolle boek via mijn website aanschaffen, waarmee je jezelf heel wat ongemak kunt besparen. Je vindt de link in de eerste reactie. Met mijn PDF e-book kun je jezelf behoeden voor onnodige tegenslagen. Nadat je de deur volledig hebt geschilderd, is het belangrijk om deze goed te laten drogen. Zelfs na het drogen bestaat de mogelijkheid dat de deur in de sponning kan vallen en in de rubbers kan blijven kleven. Gelukkig kun je dit probleem eenvoudig voorkomen en oplossen. In de video die in het midden verschijnt, leg ik je exact uit hoe je dit probleem kunt aanpakken. Ga die zeker bekijken als je meer wilt leren. De link naar de PDF heb ik in de eerste reactie voor je geplaatst. Geef me nog een duimpje en abonneer je gelijk op mijn kanaal voor meer handige tips en ik zie je in het filmpje hiernaast. Adios!